Hier komt de GRUTTE TJITS YLDAU SHOw! Nou, dat gaan we mooi doen. Ja. Wat doen we nou aan? Tsjil komt te staan met het ei van je leven. Ik ga de fucking vuurtje maken. Oh, ik zie je bent helemaal het vleeren. Waar vleeren we heen? Nee, dat kan. Nee, dat Vat hem weg. Ja, dan maar bij mij mijn buk. Wat bij mijn buk, die voor. Ja, nou dat ben ik niet boassen. Beetje naar beneden. Dat ben ik wel hollen. Zo. Oh, we zijn klaar.